De politie mag van duizenden Zeeuwen de beelden van beveiligingscamera's en deurbellen gebruiken. Een aantal keer dat er echt iets uitgekomen is. En zelfs met een overval binnen 10 minuten hadden ze door de beelden de overvaller kunnen pakken. En verder in deze Zeeland nu. Koningsdag in Middelburg toch nog onrustig. En een crowdfund-pony in Terneuzen. Goedenavond. Het aantal beveiligingscamera's van particulieren en bedrijven waar de politie een beroep op kan doen, is enorm toegenomen. In 2017 ging het nog om zo'n 500. Nu zijn het er meer dan 4000. En de politie doet hard haar best om er nog veel meer bij te krijgen. Er staan mensen bij de deurbel. Hoi, goedemiddag. We zeggen dat je een videodeurbel had. Ben je bekend met camera in beeld? Nee. Camera in beeld is een systeem van de politie waar inwoners en bedrijven hun beveiligingscamera's kunnen aanmelden. Zo weet de politie met 1 druk op de knop of er camerabeelden beschikbaar zijn in een bepaalde straat. Eigenlijk is het een soort burgerparticipatie. Je geeft eigenlijk aan van, ik heb beelden, politie, als het kan, als er incidenten zijn, kom bij ons langs, wij hebben de beelden. En dat is eigenlijk gewoon ook het stukje wat wij inzetten nu. Heb je zelf al wel eens te maken gehad dat er misschien iets is gebeurd of dat je de videodeurbel hebt moeten gebruiken voor iets? Nou, niet echt iets schokkends, maar ik heb wel eens gehad dat er hier studenten voorbij lopen die dan afval in je tuin gooien. En dan kan je net zien wie dat was. Maar, Ja. Het aantal aangemelde camera's is de afgelopen jaren fors toegenomen. Maar er zijn ook nog plekken in Zeeland waar criminelen minder scherp in beeld zijn. Het is vooral het buitengebied. Het buitengebied zijn eigenlijk de blinde vlekken die bestaan. Omdat het is een uitgestrekt gebied. Dat is sowieso Zeeland. En daar in het buitengebied zijn er weinig aanmeldingen. Dus we zijn altijd op zoek. Kenny Vermeulen, wijkagent in Goes-Zuid, hoopt ook dat nog veel meer buurtbewoners hun beveiligingscamera aanmelden. De cameradichtheid is nog niet zoals ik het graag zou willen zien. We hebben inmiddels al best wel veel aanmeldingen via camera en beeld ontvangen. Maar ik weet dat er nog een aantal adressen zijn, of een hoop adressen eigenlijk, waarvan mensen mogelijk nog steeds niet op de hoogte zijn van het project dat wij draaien met camera en beeld. En ik zou die mensen graag willen verzoeken om zich daarbij aan te melden om zo de cameradichtheid nog verder te vergroten. Buurtcentrum De Pit in Goes-Zuid heeft de beveiligingscamera's inmiddels wel aangemeld bij de politie. En dat heeft al zijn vruchten afgeworpen. Een aantal keer al dat ze gebruikt zijn, dat er beelden opgevraagd zijn. En ook een aantal keer dat er echt iets uitgekomen is. En zelfs met een overval binnen 10 minuten hadden ze door de beelden de overvaller kunnen pakken. De wijkagent merkt dat sommige mensen huiverig zijn om hun beveiligingscamera aan te melden. Ze zijn bang dat er dag en nacht met ze wordt meegekeken. Ik snap dat mensen terughoudend zijn. Dat is bij mijn weten vooral vanuit een bepaalde onwetendheid. Mensen kunnen zich in ieder geval of de gedachte loslaten dat wij altijd live kunnen meekijken, want daar is geen sprake van. Wij komen op de lijn op het moment dat wij denken dat de beelden waar men over beschikt voor ons van belang kunnen zijn. Ons bezoek is in elk geval niet onopgemerkt gebleven. Het was een rustige Koningsdag voor de hulpdiensten in Zeeland. Op 2 incidenten na. In Middelburg werd het 's avonds nog even onrustig met een steekpartij en een mishandeling. Hier zijn de festiviteiten nog in volle gang, maar een paar uur later, om 9:15, ging het mis. De steekpartij was hier op de Pottermarkt in Middelburg, vlakbij de markt. Een 18-jarige vrouw was het slachtoffer en volgens de politie ging er een woordenwisseling aan de steekpartij vooraf. De vrouw raakte gewond, maar was niet in levensgevaar, maar ze moest wel met de ambulance naar het ziekenhuis worden gebracht. De politie zegt een verdachte in beeld te hebben en roept die persoon op zich te melden. Even later ging het hier mis. Om 11 uur 's avonds werd een taxichauffeur hier op plein 1940 geschopt en geslagen. 2 verdachten probeerden er daarna vandoor te gaan, maar de politie wist hen kort na de mishandeling aan te houden. Het gaat om 2 mannen van 23 jaar uit Vlissingen. Volgens de politie waren ze behoorlijk onder invloed. De verdachten zitten nog in voorarrest. 2 inwoners van Schravenpolder zijn gisteren in het Gelderse Nunspeet gewond geraakt bij een ongeluk. Een 67-jarige vrouw en een 62-jarige man reden op de fiets in het buitengebied toen ze door een auto werden geschept.
Het vermoeden is dat de automobilist de macht over het stuur verloor. 2 inzittenden van de auto raakten ook gewond. Volgens de politie heeft een van de Zeeuwen een behoorlijke beenwond opgelopen, maar raakte niemand levensbedreigend gewond. Pony Mandy van kinderboerderij Terneuzen hoeft zich niet meer eenzaam te voelen, want vandaag haalden de verzorgers een nieuw maatje voor haar op. Dit is top, dit is leuk. Ja, wij zijn blij. Haar vorige vriendje Jessica overleed in maart. Mandy was zo verdrietig dat ze stond te roepen en gillen aan het hek. Dankzij een inzamelingsactie kon Lina verwelkomd worden. Lina past volgens Kathleen perfect in het plaatje. Wij zijn er eerder wezen kijken en ze was gewoon heel braaf, heel lief. Ze bleef netjes op afstand, bleef netjes staan. En de voorwaarde dat ze heel lief is gewoon hier heel groot. Omdat kinderen en de cliënten het soms toch nog wel spannend vinden. Dus daar moet je echt wel een brave pony hebben en dat is ze. Voorlopig staan de ponies nog in aparte weides om aan elkaar te wennen, wel vlak naast elkaar. Wanneer ze bij elkaar kunnen staan is nog gissen. Ja, daar kan ik geen datum op plakken. Dat is eventjes afwachten hoe reageren ze op elkaar. Wat doen ze precies. En even goed het gedrag lezen. En dan zie je het eigenlijk aan de ponies zelf wanneer ze bij elkaar kunnen. Maar u heeft in ieder geval er een goed gevoel bij dat ze ongetwijfeld maatjes zullen worden. Tot nu toe wel, ja. Wat ik tot nu toe heb gezien is positief, ja zeker. Het was een foutje dat de vlag gisteren wapperde op de Lange Jan in Middelburg. Er zit, zoals de laatste jaren elk jaar, een nest met slechtvalken op de Lange Jan. Om de dieren niet te storen en zodoende meer kans te hebben dat de eieren uitkomen, gaat de vlag steeds niet in top op Koningsdag en 4 en 5 mei. Gisteren was dat ineens wel het geval, terwijl een week ervoor trots werd gemeld dat er weer 5 slechtvalkeieren in het nest lagen. Dat blijkt nu door miscommunicatie te zijn gebeurd. Gehoopt wordt dat de slechtvalken er niet te veel last van hadden. Ja, en het is elk jaar maar de vraag of de eieren uitkomen. En zelfs dan is er geen garantie dat de slechtvalkkuikens het redden. De eieren die er nu liggen zouden rond 6 mei uit moeten komen, zoals uitgerekend door deskundigen. Imke Verstraeten uit Hulst speelt al een paar jaar op hoog niveau hockey, ondanks dat ze nog maar 18 jaar is. Dit seizoen verruilde ze België voor het hoogste niveau in Nederland. Ze speelt nu bij Pinoquet in Amsterdam. Iedere week wordt Imke Verstraeten door haar vader vanuit het ouderlijk huis in Hulst naar Amstelveen gebracht. Succes, Imke! In het weekend is ze in Zeeland, maar toch is haar leven dit seizoen behoorlijk veranderd. Ze studeert en woont in Amsterdam, speelt op het hoogste hockeyniveau en traint al vervroegd mee bij Jong Oranje. Ja, het is allemaal best wel veel eigenlijk, als ik er soms bij stilsta. Maar ja, de studie gaat goed, met hockey heb ik het echt wel naar mijn zin. En ook leuk dat ik dan door mocht naar Jong Oranje. Dus het is eigenlijk allemaal super leuk, dus daarom gaat het denk ik ook wel goed gewoon. En dat is te zien, want ze maakt veel speelminuten. Via haar coach Daan Sabel is de speelster bij hockeyclub Pinoquet beland. Verstraeten moest in eerste instantie best even wennen. Maar ook al is ze de jongste, ze vond al snel haar draai in het team. Het was in het begin, ik vond het vooral wat sneller gaan allemaal. Dus dat was wel even schakelen van hoe moet ik dit dan weer doen. En in België was het eigenlijk misschien iets fysieker. Maar ik heb het eigenlijk wel, ja, het ging gewoon wel goed en het was wel even wennen. Maar uiteindelijk speel je ook weer zo mee, zeg maar, met het team. Ik vind het een hele bijzondere speelster. Het feit dat ze eigenlijk nog in de junioren mag spelen, maar nu al zoveel minuten maakt bij ons in Dames 1 en al een goal heeft gemaakt, dat geeft aan dat dat ze echt een talent is. Ja. Een talent van nog maar 18 jaar oud en haar ouders zijn dan ook meer dan trots. Haar vader zit elke week trouw langs de lijn. Uit en thuis. En dan zijn de thuiswedstrijden voor ons natuurlijk eigenlijk een uitwedstrijd. Omdat het van Hulst naar Amsterdam best toch wel een eindje rijden is. Ja, maar de wedstrijden wel allemaal. En dat is leuk. Hoe is het om uw dochter op het hoogste niveau te zien spelen? Ja, geweldig. En trots als ouders denk ik. Iets om trots op te zijn. En ook wel leuk om mee te mogen maken. Sinds haar 12e is hockey een steeds groter onderdeel van haar leven. Inmiddels kan Imke Verstraeten zich ook een echte prof noemen. Ik sta echt heel vaak op het hockeyveld. Ik moet ook 2 keer per week naar Utrecht voor Jong Oranje. Dus je doet er wel echt veel voor. En je gaat niet naar feestjes. En je moet ook heel veel dingen afzeggen. Je probeert op je voeding te letten, op je slaap. Dus je bent er eigenlijk gewoon de hele dag mee bezig. Aan Imke merk je eigenlijk zowel voor als tijdens de wedstrijd niet zoveel. Ze is eigenlijk nooit zenuwachtig voor wedstrijden. Een nuchtere Zeeuw. Nuchtere Zeeuw, ja. Beide voetjes op de grond, ja, absoluut. Altijd nuchter, maar ze blijft groot dromen. Imke Verstraeten heeft altijd gezegd dat ze de Olympische Spelen wil halen. Volgend jaar wordt het misschien wel een beetje snel, maar
voor in de toekomst lijkt me dat een hele mooie droom om waar te kunnen maken. Het was vandaag voornamelijk zwaar bewolkt met af en toe wat motregen. Verder stond er een matige tot vrij krachtige zuidwestenwind. Het was 13 tot 15 graden, maar het voelde door de wind koeler aan. Morgen minder wind en vooral in de middag zijn er zonnige perioden. Het wordt een stukje warmer dan vandaag. En zondag is het zonnig met 16 graden. Kunstenaars Paul en Menno de Nooijer hebben een alternatieve tekst geschreven voor het Zeeuwse volkslied. Een en waakzaam strijden wij, geen en centrales er nog bij. Ja, een protest dus tegen de komst van nieuwe kerncentrales. In opdracht gemaakt, maar bij de opdrachtgevers valt de video niet in goede aarde. Meer daarover lees je op onze website en app. Tot zover Zeeland Nu. Alvast een heel goed weekend gewenst en een fijne avond.